Restaurant De Halve Maan in Dokkum, dat onder de werknemers vliegen weken 2 coronabesmettingen geconstateerd waren, is Joert Werriepen. Maar 3/4 van het personeel, dat eigenaar Theo Kingma in 2 zaken in dienst heeft, zit vastwaardig in quarantaine. En dat heeft flinke gevolgen. Dat betekent dat de meesten die werken mij gewoon een hele drukke week krijgen. En ja, godzijdank, we werken met een heel hecht team. En de meesten die er nou nog binnen, die haar nu zijn dat ze u aan alle kanten wel helpen willen. Dus dat is wel heel positief. De uitbraak van het coronavirus in Dokkum begon na een feestje van een groep jongeren. Een van de deelnemers zo'n dat feestje wist nevens verskaten belutsen en dat er besmet wie. Op stritten en bij de ondernemersvereniging snappen de meesten er niet van. Ik vind dat best wel dom, want ik vind wel als het klachten hast, dat is gewoon gelijk 2 weken sowieso, of sowieso een week binnen moet blowen. En net dus dan sowieso naar een feestje of zo dan moet gaan. Dan spreidt het heel snel uit. En ja, ik heb geen zin in nog een keer al die regels en lockdown en al dat soort spul. Ik vind dat er mensen binnen die daarin optreden moeten. Dat is op ambtshalve gebied is daar wel wat aan te doen. Ik vind het zoals mij net kennen. Als het moedwillig naar een feestje dat je wil wist als dat haast, dat vind ik net echt geweldig. Dat is de jeugd, die ziet soms in consequenties. He? Dus, en misschien had ze nou een beetje wekker worden binnen. He? Maar ja, hier schrikken ze wel van, denk ik. Je hebt mensen bij gemeenten die de regels aan hun laars zetten. Daar ben ik mensen bij die houden zich streng aan de regels. Nou, ik wil net zeggen dat ik een van de strengsten ben die dat, maar ik hou wel iets van zulke dingen door je net. Dat is misdadig. Ligt er nergens naar. Ja, wat ken je daarmee doen? Of wat vind je dat er met die worden maat? Nou, persoonlijk ken ik er niks aan doen. Alleen hoe elke keer wel oproepen. En vooral ik de jeugd die je bij belutsen bent. Bij die ik al je net die al je wat aan doen komen trouwens. Maar van hou afstand en pas op. Besef je waar je maar bezig bent. Want je kan je ouders en pakers beppers in de problemen brengen, tot deze gevallen. Maar je kan ook bedrijven om zeep helpen. Braaksma had er rekening mee dat er nog wel meer ziektegevallen voelen worden zullen. Hij hoopt het, Mike Kingma, dat het net uit de hand rennen zal. De tijd dat je ontdekken dat je het hebt, besmet je al weer oren. Men is noodelijk bezig met contactonderzoek. En ik hoop dat we het op deze manier machinaal niet doen kunnen. Het gaat eindelijk weer goed, nadat we 2 hele maand lang tegen West hebben. Lid wordt leefbaar houden hier. En denk net alleen aan jezelf.